Voor het geval je de vorige video van ons niet hebt gezien, wat is de plexer? Wat is het voor apparaat? Nou. Ja, er is hier, klik hieronder als je die video nog wilt kijken. Want het is eigenlijk, je moet hem eigenlijk kijken. Wat is de plexer? Nou, plexer is, zoals ik al eerder zei, het is eigenlijk een beetje een bliksem uit een potje. En het is... zorgt voor de geïoniseerde gasmoleculen. Hè? Komen we weer met de geïoniseerde gasmoleculen. Maar het zorgt ervoor dus dat eigenlijk wat de lucht is, dat wordt een elektrische lading aangegeven. En dat geeft een flitsje. En eigenlijk is dat de bliksem, naar mijn idee. Ja, dat klopt. Dat vond ik wel een goede uitleg. Dat je dus met kleine bliksemschichtjes de huid strak trekt. Precies. Nou, dat is het. Misschien goed om te zeggen, het is een alternatief voor de ooglidcorrectie, de onderooglidcorrectie. Maar kun jij uitleggen waarvoor de plexer geschikt is? Nou, de plexer is naar mijn idee het meest geschikt dus voor 3 hele goede indicaties. Dat geeft uitstekende resultaten. Indicaties voor de plexer zijn met name deze, dit, dunne huid. Dus dunne huid, deze. Valt er wel mee? Ja, valt er wel mee. Dit ook. Boven oogleden. En eigenlijk fijne rimpeltjes. En fijne rimpeltjes vind je met name hier rond de mond. Ja. En ja, je hebt ook wat van die krakeleehuid. Daar zou het ook goed kunnen werken. En dit soort lijntjes hier bij de hals. En, nou ja, goed, dat heb jij niet. Bij het décolleté. Ik heb wel een décolleté. Jazeker. Maar je hebt niet op dit moment van die fijne lijntjes. Nee, dat klopt. Wat ik merkte aan de reacties bij onze vorige video, sowieso op het hele artikel, is dat mensen tegenwoordig op zoek zijn naar een alternatief voor plastische chirurgie. Ervaar je dat eigenlijk ook zo? Dat mensen daar op zoek zijn? Ja, dat mensen niet meer willen snijden. Nee. En dat ze heel graag dus iets willen wat snel is en effectief. Ja, tuurlijk. Eigenlijk zoeken we nog steeds naar het welbekende toverstafje. Ja. Dat is echt gewoon met simsalabim. En klaar. Alles is gone. Ja, hè, Photoshop, maar dan gewoon real life. Nou, daar zover zijn we nog niet. Nee. Maar tuurlijk willen mensen gewoon met zo min mogelijk pijn, met zo min mogelijk downtime en zoveel mogelijk resultaat. Nou, dat is waar we allemaal naar op zoek zijn. En die plexer, dat is eigenlijk wel een heel goede manier, weer een goede tool om daar weer een stapje verder bij te komen. De downtime, waar we het dus net over hadden qua mensen zijn op zoek naar iets wat snel voorbij gaat, of zo zeg maar, wat snel resultaat geeft. Hoe lang duurt de downtime bij de plexer? Nou, hoe lang ben ik onder de dekens, met de dekens over mijn hoofd? Oké, nou, onder de dekens, ja. Dat is 3 dagen. 3 tot 4 dagen, want dat is de zwelling. De zwelling is niet goed te camoufleren. Nee. 7 dagen. Dan een beetje in het huis rondlopen, eventueel een klein boodschapje doen en dan weer heel snel weer terug. Ja? Dat is 7 dagen. Ja. Snap je? Ja. En 3 tot 5 weken is een beetje camoufleren. Camoufleren terwijl je op het werk bent, want het wordt een klein beetje rood. Nou. Ja, en nou heb ik dus met zo'n ooglidcorrectie, als ik dat in het ziekenhuis doe, ben ik ook 3 dagen toch uit roulatie. Wat zijn de voordelen, zeg maar, van de plexer op de ooglidcorrectie? Nou, behalve dat het gewoon heel snel gaat. Ja, het gaat heel snel. 1. Tweede is, je hebt te maken dus met inderdaad geen operatie. Dus ja. Het operatierisico is er gewoon niet. Dat is toch wel heel fijn. Ja. Ja. Dat derde is dat de hersteltijd er gewoon echt een stuk minder is. Ik bedoel, een operatie is gewoon echt wel wat heftiger. Maar wat misschien mensen wat minder vergeten, is dat een operatie trek je eigenlijk altijd meestal zo dat huid weg. Dus dat is alleen maar op 1 vlak. Ja. Snap je dat? Mm-hmm. Nu met de plexer trekt dat allemaal samen. Allemaal. Oh, het hele gebied. Het hele gebied. Dus het gaat niet zo, maar het gaat zo. En dat zorgt ervoor dus dat je hele vorm van je ogen gewoon wordt gevolgd. En waardoor het uitgesloten is dat het onnatuurlijk uit gaat zien.
dat je niet een ander oog krijgt. En dat is echt een heel belangrijk voordeel. Het feit is dat je gewoon sta je voor de spiegel en dan zie je toch net die beginnende rimpeltjes en et cetera. Dat is herkenbaar. Als jij nu op dit moment met die plexer, kan je gewoon dat kleine beetje kan je goed herstellen. Terwijl als je voor naar een chirurg gaat, ja, en die zegt van ja, mevrouw, komt u maar over 10 jaar terug, want dit is helemaal niks. Nou, dat is een beetje een botte chirurg. Ik zou dat wat anders zeggen. Maar hij heeft wel een beetje gelijk. Je moet daarin een veel grotere afwijking moet je hebben om het zinvol te laten zijn. Oh. En hier kan je met een wat kleinere afwijking, kunnen we dat toch goed behandelen. En ja, want ik zit dus nu al, maar ook echt, volgens mij doet iedereen dat je toch een beetje zo kijkt van, oh ja, vroeger hing het niet zo. Precies, ja. Maar uiteindelijk denk ik dat als je het resumé, hè, daar ben ik altijd van, de plexer is echt geschikt voor ronde ogen. Ja, dat vind ik echt het belangrijkste indicatiegebied. De rokerslijntjes, voor het geval dat je bang bent voor naalden. Precies. En dan hebben toch, maar dit is ook altijd een beetje dunnig, die kaaklijn. Ja. Kan dat niet? Ik heb het wel gedaan. Het gaf een resultaat. Mensen waren er ook tevreden over, maar ze klaagden wel over dat het toch langer duurde voordat alles weg was. Dus dat de hersteltijd was wel een stuk langer. Ik merkte gewoon aan de reacties op die video dat het gewoon, ja, dat het een populaire behandeling gaat worden. Ja, maar dat is ook wel terecht. Dat is echt terecht. Ik heb nog, werk nu 5, 6, misschien een klein jaartje, nu met deze behandeling. De resultaten, wat ik terugkrijg van mijn patiënten, en daar ben ik heel eerlijk in. Ik denk altijd zo van, nou, er komt vast en zeker iemand die niet tevreden is. En ik heb het nog niet. Nee, ik heb 1 patiënt, maar die kon ik niet, omdat het iets, die kon ik niet zo goed behandelen, omdat ze ja, te nerveus was. Dus die kon niet de resultaten krijgen die ze had. Maar de rest is echt heel tevreden. Maar ook mensen die eigenlijk geïndiceerd zijn voor een ooglidcorrectie. Dus waarvan ik zou zeggen, goh, doe maar een ooglidcorrectie, maar die gewoon, ja, gewoon op een of andere manier geen operatie wouden. Nou, dat is toch wel uitstekend. Dat is echt heel goed. Super bedankt voor het kijken en wil je op de hoogte blijven van al mijn video's? Abonneer je dan op mijn kanaal. En je kunt me ook vinden op Facebook, Twitter en Instagram. En natuurlijk mijn blog furl.nl. Dankjewel voor het kijken. Doei!